hier ben ik weer met mijn stomme intro zijn. Yo. Ik heb dit weekend iets super leuks gedaan. Ik ben naar Steffi geweest en ik heb de tijd van mijn leven gehad. En er is toch wel een van mijn life goals uitgekomen, als ik het zo mag zeggen. Mijn papa zou echt wel trots zijn. Het was onverwacht, maar het is echt leuk. En ik ga jullie niet in spanning houden, toch wel. Kijk gewoon naar de vlog en houd je bek. Hier komt de mevrouw die mijn intro gaat fotobommen. Leuk. Ja, oké. En nu moet ik echt doorgaan of ik ga mijn business. Ik geef jullie straks uitleg of later, want ik moet echt nu door. Bye. Mensen, dus als je in Kortrijk bent, ga daar alsjeblieft langs. Je had waarschijnlijk al een paar keer zien op mijn Instagram, maar dat is niet normaal. Ze hebben daar fucking goede yoghurts, echt goede smoothies, sapjes. Die koffies zijn daar ook fantastisch. En het zijn echt de vriendelijkste mensen ooit. Dus echt langs. Een dikke shout-out, echt waar. Oké, ik ben nu aangekomen hier uit Spanje en het is hier nog meer awkward om te filmen. Dus ja, dat is de car wash guy. Oké, dus zoals ik zei, vandaag ga ik dus naar Steffi, omdat Steffi iemand kent die VIP-tickets had gewoon voor. Ja, ik word hier ook zitten hebben. Ik vroeg dus wat dat inhoudt, de VIP-tickets. Oh, ik ben wel aan het praten, nee meneer. Steffi zei iets van buffet, dus buffet is gelijk aan eten en eten is gelijk aan het is goed voor mij. Dus ik heb ja gezegd. Oké, wauw, ik moet gewoon een prijs verdienen. Ik denk dat er nog niemand zijn intro heeft gefilmd in de car wash. Dus ja, ik ben dus al helemaal afgezakt naar Gerardsbergen met de trein. Gezondheid. Maar kijk, ik ga stoppen. Ik ga batterijen sparen voor straks. Ik heb een extra SD-kaart gekocht ondertussen al. Ik ben al beter voorbereid. Maar een extra batterij heb ik nog niet. Waarom? Ik heb geen tijd. Mijn werk heeft wel gestort, maar ik heb geen tijd. Dus die bitch heeft gekookt voor mij. Ze heeft fucking pita gemaakt voor mij. Like, I'm so happy right now. Dus ik ga nu eten en dan gaan we ons klaarmaken. Mijn bord klaarmaken. Hoi, bek, hé. 386 uur later. Dus ja, als ik een kleine update mag geven. Ik was hier al van 1 uur of zo. En dat festival. Nee, dat ding. Dat begon om 20 na 3. En raad een keer, het is 5:40 en we zitten hier nog altijd op dat Madame Steffi. Ja, omdat Steffi gewoon zo traag is. Dus ja, mijn helft hebben we al gemist. De jeugd van tegenwoordig begon om 4:45. En ja, guess what? Ze hebben al bijna gedaan. En wij zijn nog altijd hier.
Echt zet, Steffi. Dat waren de enige mensen op de fucking line-up buiten de Cooks dat ik kende. En ze hebben maar gedaan met zingen. Echt zet. Maar ja. Kijk eens, Steffi. Als straf, weet je wat ik ga doen met je mond, hè? Hier, Leko, kijk. Het slagbaasje. Het stootbaasje, hè? Altijd te laat, hè? Het is altijd te laat, hè? Leko. Ja, volg Leko op Instagram. Nee, lol. Heeft dat niet. En ondertussen is het nu al 6:15. En raad een keer wat we nu gaan doen. Nu gaan we de tickets afprinten, Steffi. Ja, wat ben je op tijd, zeg. Oh, fantastisch. Lego. Lego. Doe ik deuren. Snap je hem? Deuren. Even later. Oké. Dus we zitten in de Rudy. Eindelijk. We zijn eindelijk vertrokken. We hebben nog een +1 gevonden. We zijn nog veel te laat. Juf van tegenwoordig zit ondertussen al op het volgende festival. En nu gaan we langs een benefieters passeren. Hey! Hey! Volg al die mensen op Instagram. Nee, fuck hun. En ondertussen hebben wij voor jullie nog een Rudy feestje bouwen, zoals in de vorige video. What's gebeurd? We zijn te laat. But since you've been gone, I can't breathe for the first time. I'm so moving on, yeah, yeah. Next to you, now I get what I want. Right, girls, this is it. Never, ever, ever again. It's a resounding no. Burgerlicious definition, make them boys go loco. Dus we zijn aangekomen. Dus dat was nog een Rudy feestje, speciaal voor jullie. Dan is het dus we zijn eindelijk aangekomen na 30 jaar. Dus we zijn nu aangekomen in het VIP-restaurant. We hebben nu eindelijk ons eten. En ik heb dus konijn gepakt. Met een beetje mayonaise. Trouwens ook een glaasje kava gekregen. Ik heb dat ook niet kunnen filmen, maar je gaat dat wel zien op mijn Snapchat dat je mij volgt. Als je mij niet hebt op Snapchat, dan heb je dat niet gezien, voel mij zeker toe, bobassen. Ja, geef Steffi volgers. En ik heb konijn met vis. Doei! Ja, en ik merk dus al snel dat mijn sparkte van onze +1 is terug en die net hier mossels mee, godverdomme. Kijk hier, fuck you. Die mossel is voor hij. Kijk hier, mossels. Giving you some food porn. Oh my god. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. I'm down to earth like this. Earth like, down to earth like this. Earth like, up so much. Earth like this. Earth like, down to earth like this. Earth like, yo. Earth like this. I'm still down to earth like this. Like this. I'm still down to earth like this. Don't eat like this. It's like I'm still down to earth like this. Don't eat like this. I'm still down to earth like this. Sta ermee op de foto, mensen. Hou jullie back. Ik heb ze allemaal een knuffel gegeven en jullie staan om te kijken. Hou jullie back. Haha. Ja, oké, dus waarom zei ik dat net in de camera? Wat is er dus gebeurd? Mijn papa en ik waren vroeger echt wel fans van de Cooks. Like, we luisterden altijd naar die liedjes en in de auto zaten we soms dom te doen op die liedjes. We hoorden dat echt graag. Ja, dat was gewoon, ja, onze muziek. Dat was gewoon leuk als dat op tv kwam ook. We waren altijd aan het meezingen en een paar jaar geleden is mijn papa dus gestorven en ja, als ik die liedjes hoor moet ik natuurlijk altijd aan hem denken, wat dat normaal is. En dus toen dat ik de Cooks zag staan op de line-up van het festival, was ik eigenlijk stiekem echt wel super blij dat ik ze eindelijk in het echt ging zien. En wat is er dus gebeurd? Ik heb het jammer genoeg niet kunnen filmen in de vlog, maar wij zaten dus zoals dat je daarnet zag in het VIP-restaurant te eten. En ineens de tafel daarachter, ik kon mijn ogen niet geloven.
De Cooks kwam daartoe en ze ging daar gewoon random gaan zitten. Like zo 5 meter van ons of zo, ik weet niet. En ze begon gewoon te eten. Oké, ja, het zijn normale mensen, ze eten ook. Ik weet het klinkt echt random als ik dat zeg. Maar voor mij was dat echt wel speciaal. Ik had iets van, wow, die zijn daar gewoon. Die zijn zo dicht bij mij. Like. Ze zitten daar en ze eten, what the fuck. En ik begon heel te flippen en ik legde dat verhaal uit aan Steffi en aan Jochen die mee waren. En natuurlijk vonden zij van, ja kijk Bo, je moet daar gewoon een foto mee gaan vragen. Maar dat van, ja nee, die mensen zijn aan het eten, nog arme. Maar uiteindelijk ja, zijn we er naartoe geweest en ik heb het verhaal uitgelegd. En die mensen waren zo lief. Mijn hart smelte gewoon. Die waren fucking lief. We hebben zeker een kwartier gepraat of zo. Over wat hebben we allemaal gepraat? We hebben Frans gepraat. We hebben gepraat over waar dat ik woon. Ze hebben mijn naam gevraagd. We hebben gepraat over mossels en België en over mijn vader. En dat was zo leuk. Dat heeft mij echt blij gemaakt en toch hoop gegeven in de mensheid op een of andere manier. En ik heb dan nadien van allemaal een knuffel gehad. En we hebben dan natuurlijk een foto genomen samen. Hier is de foto. Oké, als ik aan het trillen ben met de camera, het is gewoon omdat ik nog altijd niet bekomen ben ervan. En omdat mijn arm gewoon fucking veel kramp heeft. Ik ben zo blij dat dat gebeurd is. Like, mijn papa zou echt wel jaloers zijn om het zo te zeggen. En ben zo blij gewoon. Ja, ik kan het niet zeggen. Voor jullie gaan dat misschien niet snappen, maar voor mij is dat zo fantastisch. Dat zijn zo'n lieve mensen. Ze hebben mij respect. En natuurlijk was dat optreden dan zoveel leuker. En als afsluiter hebben ze het favoriete liedje van mijn papa en ik gespeeld. Het was een van de beste avonden van mijn leven. Papaatje, die is voor u in de auto. Ik wou dat je mee kon zingen. Ik wou dat je samen met mij was. Die is voor jou. Alsjeblieft. Bless you. Wat is er dus gebeurd? Je kunt raden. Het is al de 3e keer dat dat gebeurt. Mijn batterij was plat. Yay! En ik had dus weer al geen andere reservebatterij. Dus ja, wat is er gebeurd? Ik ben daar nog gebleven, ik ben dan nog een uurtje zitten domdoen in de Rudy op muziek weer. De dag daarna zijn we met bootjes gaan varen, dat was super leuk. Hier is een foto. En dan zijn we nog gaan zwemmen, want het was super warm. En dat was het dus eigenlijk. Hopelijk vond je het een beetje leuk. Ik ga dat maar gewoon afsluiten. Ik kan jullie niet te lang mee... Auw, fuck mijn hand. Ja, oké. Ik wil sinds Steffi zeker nog een keer bedanken voor het leuke weekend. En vooral de andere leuke tijden. En natuurlijk ook de persoon die de tickets gewonnen heeft ook bedanken. Ja, en natuurlijk mijn vakantie gaat nog leuker worden. Tot nu toe was die echt al fantastisch. En het kan alleen maar beter worden. Dus wil je dat zeker blijven volgen. Ik ga volgende week... Steffi gaat mee met ons. We gaan naar Movie Park gaan. Ik weet niet als ik dat ga vloggen, maar foto's komen er sowieso. Dus wat moet je zeker doen? Mijn Instagram zeker volgen. En als ik niet vlog, staat mijn Snapchat sowieso altijd vol. Dus voeg mij zeker ook toe op Snapchat. Al de andere links gaan hier straks ook nog opkomen. Ja, oké, ik ben super hard verbrand. Dus geef een blauw duimpje, want rood is niet zo leuk. Blauw is beter. En abonneer u zeker ook, van mijn naam komt erin voor. Die grap is nog altijd niet grappig, maar oké, ik ga het hier bijna links staan hieronder en ik ga door en ik ga nog een beetje gaan slaan. Doei, bitches! Never ever meet another cracker so frosty.